Hello, Buddha. Zet. Zet. Moet je lachen slapen. Touch. Good boy. Kau look. Hij support wat ze krijgen, maak je wel aangaan. En Pisces is een rider. Nobody schreef hier, maar ik ben nog steeds een fighter. Laat je nog maar lijn lopen, niet zeker gefighten. Mijn vader zo, je goed dapat dat ik zei, zo rijk me. Pak me goed, ik kan raken en bij je, dus die fighter. Ik krijg wat ook, ik zeg, ik ben zo wat wider. Ik heb mij gepast, ik focus, muziek aan die pasen. Dan zou je ook wider, als ik zeg wat ik kan plaatsen. Kijk waar stoot, zoek hem. Zoek hem. Saya memilih listrik balik pizza sapi dan sepanjang saya kita ngerasa sedap saya ekstrim Ja, mijn nectarine wil je lekker voor je niet kunnen wat. slaap tradisi saat kita berada di community controle stage di Portugal. saya intern tweet ayah vanzelf van kakara Het is voor een beetje voor een het melat maak jij Het is weer boentjes aan nu, makkelijk 300 tot 400. maakt dan op het zak. De pizza leek ook af, het was een speel met mij aan. Die transformation meteen is amper klaar. Ik het nog niet. Ik moet nog gauw kopiëren hier bij die bed in de morgen. Dat ik die bed complete. En ik denk dat hij rosemary boom egal. Dan gaat ik een lekker white levende boom aanzetten. Ik ben mooi voor die squashes. Tomaatjes groeien. Pizza is weer zarige houders. Maar eigenlijk gisteren. Maar het groeit nog steeds. Schiet dit nog cherries uit. Ja mensen, die muziek wat die speelt, die is awesome music. Die is met Baruch Kabassi wat die rap. Follow Kabassi op Facebook en op TikTok.